het Henkstation. Hans Specter is begonnen met tango. Uiteindelijk daar ook Nederlands kampioen mee geworden. En daarna nog een hele rij hengsten, waaronder onze topper Vivaldi. Mooi zeker waar ik nu wel net was. Was 10 jaar. Oh ja, hij staat er niet. Oké. Heel goed. Dat is lekker. En tot jullie lijkt het ook goed te doen, de fokkerij. Als je het eerste 2 jaar op elkaar aangewezen, de tweede plek in de aangewezen en goedgekeurd. De 2 van zijn zonen zien we dan vandaag. Deze en later in de show danst Kim Karim. Allebei kunnen. Ja, zo een beetje duiken. Motorola en dat soort dingen. Een beetje in elkaar. Dat zijn allemaal Thank you Ricardo so far. Maybe applausje erbij even.